Voor Hüsji en Baarikaamer heeft het bal zoveel chemie dat hem de bal drogist of laborant verlieren skul. Ochbere skellen met het meest daarvan ook go ik hol seiner Gummihandsken. Hat schocht ut us wannet bij de mens karriert, plastic goor, skit es rink. Teuchen skit en pes moeten met chlorid en zuur aan. En dit is zo, us de dag tot het leven jaagt. Dat dit iets achter wel uitkomt en somtijds ook haremt. Achterin lapt de hele kroon rond hem in de weder rensk loog. Der moet ja der wel er een weder van mogen, wat in een rond hem bekkenloop ken. Moet hem nu seiner ditter chemiekolen omkom of kroomuur? Moet een sok plastic kanistern ho, dat hem tegen de doge mjuks aankomt? Goddag, Leflandsløren. Ja, der vil jeg jo fortælle fra en bækster. En bækster, det er en Baarikaamer. Jeg var en bedre nord, hokjorden foraf, og der skulle jeg på hokjorden en Baarikaamer ho. Der kan jeg alles udprobere, hvad mig interesserer, og hvad jeg ved vel, en masken ook holding ik, men en Skramel mogen kan. Og nu har jeg min spølsten, en stolvetør, så rocht vom Juxeletten. Du har ik 4 weken, går ik anlukkert, blot benyttet, ik ben kronk, ik lærte bære, en der var ik bøtten, der har ik bøtten opbart, der var ik fyld van boven bet anderen, nu har ik med blot som bet til hunden tavert, en alles, man ikke de hunden en ik, bliver fyldt. Har ik ikke rimogert, og der det jo hvad væge vel, holding dit rinforken, sønder fuld Skramel til morgen, en sønder fuld Geft. Nu lukker Jens. Lukke, det kan man sige, er så rocht fyld. Så fyld, ystet man urkør. Men lidt sprøjter jeg nu ind med min gren døjvel. Dan neem ik zo'n zwom, wat steentjes, en rief het dan samen op. Achterin wird wieder in het spul zien. Dan kom ik daar af. Ja, nu hoor ik het me weer een beetje opgeven. Dan kom ik best vriend. Het hondok achterin. Safje terug. En daar achterin wordt het zo'n beetje opfrotteerd met zijn hondok van de hond. Wat ik uitbruikt hoor. Ik kom daar in de taalmaskine. Wanneer plakken zijn, dan neem ik zo'n edelstahldings. Spreid het zo wat in. Jo, ja, Ochbach, echt. Dit is nu echt hier voor de bovenleur, dit is voor de Ochbach. Wir dort wegen von vor dem Wininger. So, das wird das. Das wird auch hier. So, nu lief ik, is dit voor en chloor. Voor dit wat ik wegen wil. En dit is een wedervrij originaal. Dit hoor ik sinds 2010. Daar hoor ik een Baarikaamer her.
touw op de afloop erin mogelijk. Maar ik. Oerblaad langsam met de green dorgel insprut. Hier dit zelf. Ik moge dit zijn 2012. En je hebt alle wat aanzet. Nu wil je al weten wat het is, mijn green dorgel. Ja. Dit daar met hier. Dat kan ik ook echt voel te zien. Weet je? Een licht sprutje speulzeep en uitje-essence. 1,65 €. Daarvan zijn bij mij zo'n touwbetrieb borrelen een jaar nodig. Ja, dus kan je weten vooraf hoeveel je ingaat in dit dingetje. Een match hat van gleesmasken. En dan neemt je daarvan 10% weg. Of 15 komt gewoon ik zelf aan. Man 10% linkt, wanneer het bij beter oorskel, wanneer het al bij brunuren is, in het afloopröhr, dan neemt 15, dit linkt daar alle wegen. Als je een tief kop koffie drinkt, daar is dit zo woek dat het gaat. De Bastel hoor ik al 5 jaar, der is hier drin. Ik ganz is niet, man Sagor is niet, drin. Ja, en daar komt dus een lidskot zeep in. Dan komt er wel een techt mogelijk en skot, free. En dit wil ik eigenlijk ook niet. Want het is met haren, wenn het een Hüsji wezen is, ik komt hier voor. Ik einfach touw op in de Hüsji kop insprut, haren ik maar.